Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. We gaan vandaag beginnen met de bellen en de wensen. Ga maar goed zitten. Heel goed. Handen op je knieën. En luister goed naar de bellen. Concentreer je. Ik hoor hem ook niet meer. Heel goed. Doe het nog een keer. Dan mag je je ogen dicht doen. En luister goed. Maar goed gaan zitten. Goed zo. Willem. Goed zo. En hoe voel je je nu? Rustiger. Rustiger, hè? En jij, Vera? Fijn. Goed. Ik ook. Ik voel ook echt heerlijk. Heel goed. We gaan de wensen doen. We gaan door naar de wensen. We beginnen